Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten. Samen met Diana, bij Limburg Plant. En we hebben u beloofd, we gaan onderweg. Kom eens met waar we overal gaan. Goedemorgen. Ik zou me even het krijgen in gaan pakken, dat je nou vooral vast naar de kleintje toe, hè? Hartstikke prima. Is dat de man van de drank aan? Ja? Wat reclame mag voor drinkgoed. Ja, daar maak je wel eens reclame voor als je dorst hebt. Ja, ja. Maar de juist wat ik inslaan, hè? Ja, ja. Ja, dan moet je heel even kijken wat ik allemaal metneem. Deze rek. Ik pak het maar direct met de rek, daar hoef je niet door te zoeken, want dat wordt voor mij veel te moeilijk. Diana is even bezig met een paar kleintjes en dan komen we op uit. Ja, Diana is aardig druk, zeg ze vroeg. Ja, het zonnetje schijnt op de eerste plaats. De bloesems beginnen uit te springen. Alle prunissen, sierkersen, sierappels, nog net niet, maar sierkersen wel allemaal. Dus de lui kropen onder de steen vandaan. Ja. Oké, dus dan gaan we even het poten of wat gaan we doen? Ja, we kunnen het gewoon poten, maar we kunnen nog eens even gaan kijken naar de tuin. Die mensen op ons bracht, die wat laat zien worden. We hebben nog een bestelling gedaan, dus die nemen we direct met. En dan gaan we eens even kijken van wie het gepoot is en of ze nog het advies nodig hebben. Nou, zet maar schoon gaan doen dat je aan het werk komt. Want zo weet er niks aan. Och, kijk eens hier, dat ligt overal wat klopt. Ja. Ja. Ik zit. Wat hebben ze toch allemaal besteld, Diana? Wat is dat toch allemaal? Ja, ze hadden nog een paar Portugese laurieren tekort. En, ja, die Portugese laurieren? Ja, Portugal. Portugese laurieren. Zit er iets voor in de soep of wel? Nou, dat is een lauriersoort. Of verkopen we ook en dan kan ze voor de soep gebruiken. Welke? Dus Prunus laurus nobilis. Dat is inderdaad de laurier wat ze inderdaad in die eten gebruikt, maar deze niet. Oh, die niet. Ja, deze worden we gebruikt heel veel verhagen op dit moment. Ja, niet heel mooi om hier een hek voor te maken en leiboom. En leiboom. Ja. Oké. Ja. Jammer, ik had honger. Ga je in de soep? We moeten de pot gooien nog. Zo, dan gooi je even gewoon de pot groen erin of toen gooit je hem erin en ik heb het goed. Dat is ook weten welke? Ja, wat is dat voor gerecht? Ja, dit is uiteraard Vivimus. En dit is eigenlijk potgrond voor zuurmen in de planten. En die Portugese laurieren, dat zijn zuurmen in de planten. Dus heb ik het zure grond nodig. Ja. Oh ja, dat kun je eerst in dat gaat wat ze moest maken. Wie heb ik dat nu alweer? Eerst het gaat of een sleuf. Oh ja, in dit geval zal het wel een sleuf weren, hè? Ja, dat is een sleuf. Dus die laag je verhogen. Zo. Oh, het is wel zuinig, maar 2. Ja, dat is genoeg voor die 4 stuks. Ja? Oh. Kijken of vies er 10 en of kijken welke moot het is. Kijk, zussen, als je hoort dat vies is, best het toch wel gered of ze er maar 2 te hebben. Zwijg. Oh, is dat een beetje een 10 gepakt. We hebben het. Kijk toch niet. Ja. Zo, gaan we met. Kijk, dat is nog eens werken, maar eten is ook belangrijk. Middag. Hallo. Middag. Goedemiddag. We kosten geen keuze maken. Net zoals hier soms met planten nog geen keuze kunt maken. Dus,
Ja, Diana, nu moeten we even alles uitlaaien daarmee. Ja, zeker. Ga je me helpen? Ja, tuurlijk. Dat is fijn. Ik hoop even of ze eens komen helpen. Kom gewoon eens helpen. Zeker. Oh. Ja, zitten we samen. Ja, Diana, we zijn hier aangekomen en toen? En toen hebben we natuurlijk de tuin bewonderd, hè, de nieuwe aanleg. Prachtig. Die hortensia's mag je ook nog wat korter knippen, hè? Die, ja. Dan gaan we eens even kijken. Dan, als er eentje voor doet, dan... Als je die nou zo laat staan en niet terugknipt, blijft dit kaal. Ja. En dan wordt het een stuk hoger. Dus ik zou ze altijd nou rond deze tijd van het jaar... Kijk, dat vind ik heel radicaal. Ja, dan zou je denken, dat is niet goed. Dat zou ik het mezelf niet meteen durven, maar... Nee. Maar er zit wel een logica achter. Ja. Hoe hoger dat hij de stam laat, ja. hoe hoger dat de bloei begint. Ja. Ja, dus is eigenlijk, als ik goed heb geluisterd naar de man, was het dus die ene rimboe. Wat ze eigenlijk toch op een kort tijd bestek met goede adviezen en goede planten kunnen doen. Ja, dat is. De tuin ziet er prachtig uit. En als ze dan even wets van wat moet ik doen, welke groente moet ik gebruiken, welke plant past hoe. Ja, en de liefde voor de tuin ook, uiteraard. Dat is ook heel belangrijk. Ja, het ziet er prachtig uit. Een hele metamorfose. Dus, Ik was bang dat hij... Zie je ook hier, die is groen gewoon. Ja, Dus oké. hier komen weer, ja, dan springt hij weer opnieuw uit. Dus de fout wat de meeste mensen maken, en dan wordt die lavendelhout van onderen, dan is hij gewoon niet meer mooi. Ja, ja. Dus, Nee, maar ik dacht dat we eigenlijk al vorig jaar eigenlijk al verder hadden moeten... Dat we eigenlijk al te laat waren voor hem zo ver terug te mogen snoeien. ja, het snoeien van hortensia's bijvoorbeeld, de lavendel snoeien. Persicaria, dat er die gans uit kan dunnen. Hè. Dus, mensen zijn vaak te bang om te snoeien. En je moet wel wat verwijten waar het snoeien wanneer. Dus alles wat bloeit in het voorjaar nu, voor de langste dag, dat moest naar de bloei pas snoeien. En alles wat bloeit na de langste dag, dat kan ze nu snoeien. En sommigen mogen ze rigoureus snoeien, en anderen moesten gaan... Ja, zo wie die laatste plant wat ze net op slot te zien, dan moet ze eigenlijk moet er nog een beetje op blijven staan. Er moet een klein beetje op blijven staan, maar het gros kan ze wegsnoeien. En dan gaat er nu shirtjes maken en dan krijgt ze weer een hele mooie, volle nieuwe plantje. Ja. Ja, de nadeel is eigenlijk als ze niet kort genoeg knipt, zoals ik gehoord heb gevolgd, dan krijg ze onderin te veel doorhout. Ja, dan gaat het natuurlijk, dat is met de lavendel. Knip ze de lavendel niet ieder jaar gans terug, ja, dan wordt er houterig. Uiteindelijk als het echt houterig is en dan gaat ze het hout wegknippen, ja, dan kan er niet meer uitspringen door en dan is het kapot. Vanaf hier eigenlijk naar achter was het één wildernis. En daar heb ik met heel veel klimop en wild onkruid erin geroeid. En dan begon ik hier met de minigraaf te trekken. En dan zag je 10, 15 meter verder zag je het bewegen. Dat was Klimop ja. over de grond. En distels en ja, van alles. Toen we kwamen wonen denk ik dat we een meter of 10, 15 de tuin in konden en dan verder kwam je niet. Dat was, ja, dus, Ja, nu is het een fijne open tuin. Ja, prachtig. voor de kinderen. Ja. Zo, dus. Dat gezond ook mooi. Nou, beste kijkers, eigenlijk kan ik niet veel meer eraan toevoegen. Ik verneem ik de volgende keer met naar de volgende plaats in een kindje. Ja, neem ik aan naar Diana. Zeker. Ja, want ik ben een duur, maar ik wil dat ik het vroeg ben een duur, want de fly, die werd kaat. Och nee, de koffie. We gaan even een stukje koffie eten met vlees. Ik zal zeggen bedankt voor het kijken. Blijf gezond, vooral. En tot de volgende week. Tot de volgende week. Dankjewel. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant.